Door het warme weer en het gebrek aan regen heeft het lage waterpeil in de Waal een historisch punt bereikt. De waterhoogte in de Waalhaven bedroeg afgelopen week 4,39 meter. De gevolgen van de lage waterstand zijn niet alleen merkbaar in de Waalhaven, ook het gebied in de Oude Waal kampt met droogte. Het natuurgebied, waar normaal gezien een flinke plas water ligt, is door de lage waterstand bijna helemaal droog gevallen. Ondanks de voorspelde regen zal het waterpeil in de Waal laag blijven.